In Jorwert is justerjoen een bedenkingstocht houden voor de 18-jarige Hilke Sondervan, die daarom vreed bij een slim auto-ongeluk om het leven kwam. Zo'n 200 mensen groen naar het plak dat de jongen verongelukken is, krijgt daarvoor wie de condoliance houden op een pleers van de familie Sondervan. Op het plak van het ongeluk waren er nog een tal mensen sprutsen en binnen weensballonnen oplitten. Op een vleerbasis van Ljouwert is ik maar giftige verven werken. Dat meldt de NOS op basis van Arbo-rapporten die ze hebben. Het wie nood af nu gaan dat maaiwerkers van Defensie op 4 NAVO-werkplakken bleersteld binnen onder de verven. Maar ook komen er nog 10 locaties bij, waaronder de Ljouwerter vleerbasis. In de verven zit het kankerverwekkende chroom 6. De fracties van CDA en VVD in Tjitjerkstradiel hebben grote kritiek op het Psy-Fi Festival dat in de Grienerscher bij Ljouwert houden is. Nevens de fracties het Dance Festival dat 4 dagen worden van een soort oerles waren bij omwenners. Op dat de natuur een soort lijnhand hebben van het evenement. De ski is grut bij het bedrijf Sterkenburg Vis en Garnaal in Lauwerzeer. Het bedrijf is juist getroffen uit de brand. Het gebouw dat de vis verwerken wordt is helemaal uitbaand. Het jonkelissende restaurant heeft een soort reken- en wetterski oproen. Om 4 uur heen, juist de middag, waar het zijn brandmasterjoen. Hoe de oorzaak van de brand is nog niet te zeggen. Juni is nog lang zacht. Vannacht komen ze op mist onder groen. Het wordt een gratis alve. Morgen op een ei, naai simmerwaar, zinnen en 21 graden. Maar het eerste wien is matig.